はよう。クイさん、元気ですか？はい、元気です。先週末、どっか行きました？週末は、オランダの友達と一緒に飲みに行って楽しかったよ。斉藤さんは仕事？仕事ですね。大変ですね。斉藤君。はい。ちょっといいか。斉藤、よく頑張ったな。休日も返上でよく頑張ってくれた。次は、これを頼む。それはゆっくりやってくれ。わかりました。ありがとうございます。クリス、はい、ちょっといいかな。クリス、三菱の件はよく頑張った。ありがとうございます、うん、そこで、これは週末に渡したかったんだが。今渡す。これは何の件ですか？これは清水のファイルだ。明日の朝までに必要なんだ。明日の朝まで？そうだ。わかりました。頼んだぞ。もしもし、内政コンサルタントの斉藤と申します。ケーキの患者さんいらっしゃいますか？あ、お邪魔します。はい、わかりました。クリスさん、お先に失礼します。お疲れ様です。大変だけど、頑張ってね。また明日ね。じゃあ、また明日。Please leave a message after the tone. Dag schatje, we zouden toch rond 9 even bellen? Je zult het wel druk hebben. Ik wil je alleen maar even zeggen dat ik je mis. Het is alweer 2 maanden. Nog een paar dagen en ik ben alweer jarig. Nou, bel me snel een keertje terug, oké?
丈夫？お疲れ様でした。Oh, Reus. Hey, ouwe. Hoe is ie? Goed. Jij ook. Ja, lekker. Hey, laten we naar binnen gaan. Ik heb het hartstikke koud. Ja, anders ik wel. Yes. Straatje kwam en ze lacht, maar ik kan niet goed zien in wie. En begint in één keer weg te rennen. En nou komt het. Als de meter aankomt, botst tegen iemand op en valt ze precies voor de meter aan. Als je zo bezig gaat, waarom zoek je hem niet gewoon een keer op? Zelfde tijd, zelfde plaats. Ja, om maar te waarschuwen dan, hè? Hey, maar als je het niet erg vindt, ga je even buurt. Ben je mee? Nee, joh. Ik heb Marieke toch? Ik heb vandaag al gebeld dan. Ah, het is jaar. Marieke, gelukkig. Hey, gefeliciteerd, babe. Yes. Je was het toch niet vergeten, hè? Ik zit op je telefoontje te wachten. En ik heb nog niet naar de supermarkt kunnen gaan. Die mensen van mijn werk, die komen al bijna. Ja, het spijt me echt verschrikkelijk. Ik had het opgeschreven, maar... Opgeschreven? Verdomme, Chris. Je kan mijn verjaardag toch wel onthouden? Ja, natuurlijk, schatje. Maar deze week, ik had zoveel aan mijn hoofd. En ik moest overwerken. Ja, Jezus. En dan ben ik zeker het eerste dat je uit je hoofd zet. Nee, zo is het niet. Ik denk elke dag aan je, mijn leven hier. Het gaat als een sneltrein. De dagen vliegen zo snel voorbij. Rieke? Ja? Ja, het spijt me echt verschrikkelijk. Ik zal echt beter mijn best doen. Ik hou van je, schatje. Ja. Ik weet niet, babe. Het komt allemaal goed. Geloof me nou maar. Oké, okay, goed. Hé, hey, een fijne verjaardag, hè? Maak er iets moois van. Heel veel liefde, Tokio. Dank je. Doeg.地区鉄で見ました。覚えてますか？はい。
あ、すいません。クリスです。はじめまして。よろしくお願いします。はじめまして。アイコです。アメリカからですか？いえ、オランダから来ました。オランダ知ってますか？アムステルダムとか、チーズとか、風車？わかります。風車。はいはい、そうです。それじゃあ。一緒に散歩しましょうか。代々木公園で。今？時間があれば。ちょっとだけなの。じゃあ、行きましょう。だから今、私ファッションショーに向けて頑張ってるの。ああ、でもそのショーの後は？ショーの後は、有名なデザイナーと契約できたらいいなって。あ、すごいね。でも僕はファッションについてあまりわかりません。そんなことないよ、すっごくおしゃれだよ。あ、いえいえ、アイコさんの方がもっとファッションを。いつ日本に来たの？2ヶ月前です。たった2ヶ月？ええ。日本語上手だね。まあ仕事で必要ですから、オランダでも、たくさん勉強しました。どこで働いてるの？コンサルタントの会社で働いています。新宿サウザンテラス知ってますか？いいところだね。まあビルは大きいけど事務所は小さくて窓が全然ない。しょうがないね。大丈夫ですか？大丈夫です。多分デジャブということ、あなたに伝えなければなりません。この前私はあなたを駅で見た後で夢を見ました。どんな夢ですか？今見た男の子覚えてますか？はい、私は昨日そんな男の子を夢で見ました。実は今したことは夢と同じでした。本当に？はい、でもそれだけではない。その夢はもっと本当になります。本当に起こるってこと？ええ、うん。愛子さんの夢も見ました。え、私は夢の中で何をしていたの？あなたは落ちました。落ちた？どこに？線路の上に落ちて電車が来ました。変な話だけど、僕の夢は本当になるから注意した方がいいと思います。クリスさん、夢だから心配しないで。あ、グレートニュース。それだけを言うために私を待っていたの？ええ、ノー、ノー。もしかしたら私たちは会う運命だったのかもしれないね。運命？運命は、クリスとアイコがデスティニー？でも、ガーフランドがいます。でも、最近複雑で距離とか大変だね。アイコさんは？私は勉強とアルバイトで忙しいだから。ごめん、メール。あ、どうぞ。ごめんなさい、私もう行かなきゃいけないの。あ、わかりました。まあ僕はもう少し散歩に行きます。散歩は楽しかった。ありがとう。こちらこそ。それじゃあまたね。じゃあさよなら。さよなら。アイコさん、今度電話してもいいですか？本当に電話するんだったら電話番号教えてあげる。面白い。
Aiko, これどう思う？ Aiko。 ん？これなんだけど。うん。いいんじゃない？それだけ？ Aiko、どうしたの？ごめん。なんでもないの。もうちょっと集中しないとね。もちろん。ショーまだあと2ヶ月だし、早く選ばないとね。Aiko、どうしたの？ Aiko らしくないね。今日はちょっといろいろあったの。何があったの？先週地下鉄の駅である人に会ったの。誰？特別なことじゃないし、でも普通のことじゃないんだけど、うん、オランダ人のクリスっていう人に会ったの。その人が、で、私も駅で最後にクリスが電話番号を聞いてきた。携帯番号教えたの？うん。なんて言っていいかわからない。私も本当にそんなことってあるの？夢を見たからアイコを待ってたんでしょ？ねえ、出会いってどこにあるかわかんないね。で、これからどうするつもりなの？わかんない。クリスに会う予定なの？電話が来たら考えようかなって。ナオミだったらどうする？できない。そんなに緊張しなくても大丈夫だよ。ショーは絶対うまくいくから。そのことじゃなくって。え、まだクリスのこと考えてんの？そういうわけじゃないけど。電話あった？うん、まだ。もう彼のことは忘れた方がいいんじゃない？分かってる。頑張らないと。Hoi, met Marieke. Hey, schatje, alles goed? Hey, wat leuk dat je belt. Ja, het gaat prima. Ja? Ja, ik vind het natuurlijk nog steeds niet leuk dat je er niet bent, maar het gaat al wel een stuk beter. Ah, dat is fijn te horen. En ik mag vanaf volgende week werken aan een nieuw project met nieuwe collega's. Oh. Daar kijk ik echt heel erg naar uit. Goh, klinkt goed. Zeg, ik ben blij dat je wat afleiding hebt gevonden. Dan gaat de tijd ook een stukje sneller, hè? Hallo? Ja, precies, ja. Even over afleiding gesproken, hè? Ja? Ja, ik zat dus te denken over onze situatie. Waar blijft Marieke? Onze situatie. We hebben het er al eens eerder over gehad. Misschien is het een idee om onze relatie wat vrijer op te gaan vatten. Vrijer op te gaan vatten? Ja, zoals in een open relatie. Maar dan voor eventjes, hè? Eventjes? Totdat ik terugkom, zeker. Chris, je zit nu in Japan. Je zult die vrouwen daar wel van je af moeten slaan. Wat? Waar heb je het over? Maak daar dan gebruik van. Ik wil dat je weet dat je die vrijheid van mij krijgt. Ik zou me er zelfs beter bij voelen. Ja, maar misschien wil ik dat wel helemaal niet. En wat jij dan? Ik? Ja, natuurlijk geldt voor mij hetzelfde dan. Hey, maar schatje, we hebben het hier snel nog over, oké? Ik moet weer aan het werk. Wat? Maar ik... Ja, een beetje onhandig. We hebben het er snel weer over. Ik moet nu ophangen. Ja, wacht dan even. Sorry dat ik wat laat ben, maar ik had een belangrijk telefoontje. Goed, laten we snel dan maar beginnen. Volgende week begint de volgende klus alweer. Hebben we er zin in? Zeker weten. Ik wil dat je weet dat je die vrijheid van mij krijgt. Chris-san,
もしもし、オランダのクリスです。久しぶり。おお、クリス、久しぶりですね。来週ね。来週？来週の金曜日、会いましょうか。はい。This summer, Robinson's goes to town. なんかあった？彼女のこと考えてたの？アイコ、これは間違いだった。え？何が？僕はあなたにもう会いません。アイコ、僕の夢を分かるのは難しいことだと分かっています。でもあなたには会わなかったら僕の夢は本当に起こらない。なんで今さら？どうして？私のことはどう思ってるの？愛子が好きだからもう会えない。何を言ってるのかわからない。愛子、僕はこれしかできません。オランダに帰らなければならない。クリス、ただの夢でしょ。私が死ぬなんてありえないわ。クリス。Mooi met Brieke. Ah, gelukkig met Chris. Ik moet je even spreken. Hey, Chris. Nu komt even niet zo goed uit. Marieke. Ik heb me zo vergist. Dat hele vrije relatie idee vind ik helemaal niks. Dus heb ik besloten om terug te komen naar Nederland. Chris. Dan kunnen we verder waar we waren. Chris. We kunnen... Nee, Chris. Stop. Wat? Chris. Je timing is echt verschrikkelijk. Ik kan elk moment bezoek ontvangen. Ja, dat kan wel even wachten. Dit is belangrijk. Chris. Je hoeft van mij niet meer terug te komen. Ik wil het niet meer. Wat? Heb je dan echt geen idee hoe ik me de afgelopen maanden gevoeld heb? Ik voelde me zo rot toen je wegging. En het enige waar ik sindsdien op wachtte was om je stem weer eens te horen. Maar je belt zelden, Chris. Ja, maar daarom kom ik juist terug. Nee, sorry dat het op deze manier moet, maar dit is wat ik wil. Wat wil je dan? Ik wil vrijheid. Het is over. Chris... Ik had het liever anders gedaan, maar ik moet nu echt ophangen. Het spijt me. Godverdomme!
1, new message. Message received on 10:32 p.m. Aiko desu. クリスが何で突然去ったのか今でもわからないの。私ね、いつも電車を待ってるの。クリスが降りてくるんじゃないかって思って。でもあなたは来ない。明日はクリスに会いたい。待ってるから。 どうも。 閉まるドアにご注意ください。